In deze tijd van de coronacrisis kunnen de morgen wel eens op je aankomen. En het is soms lastig om de rust in jezelf te vinden. Daarom brachten we een bezoek aan de stupa in Hontem. De stupa zelf is het symbool van de verlichte geest van de Boeddha. En Boeddha is een titel. En in het Tibetaans, Sanjay, betekent het gezuiverd en tot ontplooiing gebracht. En elk wezen die zijn of haar hart, geest, zuivert van irritatie en woede, van begeerte en hebzucht, van jaloezie, van arrogantie, en die zo onwetendheid en eigenbelang overwint, bij die opent het hart, de geest, zich met onvoorwaardelijke liefde en mededogen voor alle wezens, zonder onderscheid te maken tussen familie of onbekende, vriend of vijand, man of vrouw, mens of dier of wat dan ook. En als het hart, de geest, zich zo onvoorwaardelijk opent voor alle wezens, dan ontplooit zich ook wijsheid en inzicht en dan ontplooien zich ook alle kwaliteiten van de geest. En degene bij wie dat proces helemaal compleet is, die noemen wij Boeddha. Leringen van de Boeddha, hoe we dat zelf ook kunnen bereiken, bevinden zich ook in de stupa. En dat is symbool van de spraak van de Boeddha. Terwijl de Boeddha beelden symbool is van het lichaam van de Boeddha. En de 1000 Boeddha-beelden die in de stupa staan, symboliseren de 1000 Boeddha's die in dit tijdperk verschijnen. En de Boeddha die wij kennen, de Boeddha Sakyamuni, dat was de 4e Boeddha. Dus er komen nog 996 Boeddha. Door de coronacrisis ligt het hier zo goed als stil. Mensen kunnen komen om hier een rondgang om de stupa te doen en gebeden voor vrede en geluk de wereld in te sturen. Maar echt contact hebben we op dit moment niet. Om toch wat te kennen beteken je het Sherab een aantal tips voor iedereen die thuis zit. Nou, in de eerste plaats is degene die de stress ervaart, of die bij wijze van spreken tegen de muren opvliegt, of dat het gewoon naar jezelf kijken. Het accepteren dat de situatie is zoals die is, want daar kun je niks aan veranderen. Het enige waar je wat aan kunt veranderen is je eigen reactie erop. Als je gaat zitten en je zit op een stoel en je voelt de stress door je heen gieren, als je op dat moment het gewoon laat zijn, en als je lang genoeg wacht, dan vermindert het. Als je alleen zit, is het moeilijk, want dan heb je niemand anders met wie je het erover kunt hebben. En dan moet je af en toe je eigen geest afleiden. Door iets leuks te gaan doen, door een leuke film te gaan kijken, of als je puzzelt, ga je puzzelen. Op die manier breng je ook je geest tot rust. Maar als je in een gezinssituatie zit, of in een situatie waarin je met meer mensen opgesloten zit, dan kun je het er op een gegeven moment ook met elkaar over hebben. Want de anderen zitten met dezelfde dingen, hebben misschien een iets andere ervaring, maar naaste liefde is de uitweg uit elke vervelende situatie. Ik wens iedereen een heel lang, gelukkig en zeker in deze tijd ook een heel gezond leven.